Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. Zoveel te doen en zoveel te beleven hier in Roggel. Want voor jong of voor oud, voor iedereen is het hier een waar vakantieparadijs en al jarenlang een vaste waarde hier in het gastvrije Limburg. Vandaag brengen we een bezoek aan Buitenhof de Lijstert. En zoals jullie zien is er ook een breed scala aan bungalows beschikbaar op het park. In 2019 wist de Lijstert de titel te winnen van beste camping van Nederland in de categorie huuraccommodaties. De prijskwaliteit van de huuraccommodaties, de ligging en de goede kwaliteit van de schoonmaak hebben geholpen in de winst, aldus de ANWB. Zoals je kan verwachten voor een 5-sterren recreatiepark is er natuurlijk ook een parkplaza aanwezig, waar je naast eten, drinken en de boodschap ook terecht kan voor een uitgebreid activiteitenprogramma. Genoeg te zwemmen valt er hier op het park, want naast het buitengolfslagbad en subtropisch zwemparadijs heb je hier ook een heel groot recreatiemeer om je warme zomerdagen aan door te brengen. Het subtropische zwemparadijs, dames en heren, die zijn we uiteraard niet vergeten, maar die bewaren we voor de volgende video. Zijn jullie ontzettend benieuwd daarna? Vergeet dan niet te abonneren en als laatste vraag ik jullie nog een like achter te laten. Bedankt voor het kijken.